Merhaba Oksijenlerim, kanalımıza hoş geldiniz. Oksijenlerim, bu kanalda her yeni sanatçı videosu, yeni bir bakış açısı ve her yeni bir bakış açısı ufkumuzu genişletiyor. Sevgili Oksijenler, bugün ufkumuzu genişletecek bir sanatçıya tanık olacaksınız. Sanatçımızın ismi Amy Bergsman. Amy çalışmalarında görünür doğayı değil, doğanın bilgeliğini çiziyor. Doğa onun için bir bilgelik kaynağı ve insan varlığının aynasıdır. Bu başlangıç noktası sanatçı için doğanın gerçek doğasının insanınkine dokunduğu bir alana götürür. Amy'ye göre insan müdahalesi olmadığında doğanın kendi kanunları olduğunu görmek onu büyülüyor. Buna örnek olarak Bialowieza'nın ilkel ormanı, Endonezya'daki kutsal banyan ağaçları, Zvolle'daki şehir parkındaki heybetli kestane ağaçları gibi dünyanın çeşitli yerlerinde doğanın dayanıklılığına ilişkin gözlemleri ile eserlerine yansıyor. Ağaçlar onun için kendi varoluş durumunun ve kişisel zaman deneyiminin tamamen farkında olmasını sağlıyor. Örnek verecek olursam yaşam döngüsü bize farklı boyutları anlatıyor. Örneğin filizlenme, çürüme, ölüm, gölge zamanı ve yaşamın yaşam döngüsü tarafından yönlendirilmesi gibi. Dağların, ağaçların ve adaların doğal dünyasının görünür doğasının arkasında görsel gerçeklikle iç içe geçmiş sonsuz bir dünya olduğunun varoluşu. Amy doğayı çizerken doğanın her çiziminde veya gözleminde daha fazla farkına vardığı ilkel bir bilgilik dünyasına şahit oluyor. Tebeşiri ve kurşun kalemini kağıda değirdiği anda geri dönüşü olmayan bir dünyayı yansıtmaya başlıyor. Amy çalışırken kendisinin daha derin bir parçasını fark ettiğinden çalışmanın bittiğine kendiliğinden tanık oluyor. Az sonra Amy'yi çalışırken göreceğiz. Ja, Amy, ik zie dat jij natuurtekeningen maakt. Kun jij ons iets vertellen over jouw inspiratie? Nou, ik kan wel iets vertellen over de uitgangspunten voor dit werk. Ik probeer eigenlijk een paar werelden bij elkaar te brengen. Het is een herinnering aan een bos waar ik in Frankrijk was. Dat zijn zeg maar de bomen hierachter. Een pijnbomenbos waar ik heb gekampeerd. Dus het was mijn uitzicht elke ochtend. En ik vond het een interessant spel van licht en donker. En van vormen. Uiteindelijk heb ik dat bos nu getekend, maar was voor mij nog niet genoeg inhoud. Dus ik ben nu eigenlijk aan het proberen. Ik weet ook niet of het echt wat gaat worden, maar het is voor mij een uitproberen om twee dingen bij elkaar te brengen. Namelijk de schaduwen van het park hier in de buurt waar ik veel kom, park in Eekhout en Zwolle. En die ga ik combineren met het bos in Frankrijk, omdat ik wil eigenlijk dat twee werelden bij elkaar komen, maar ik hoop ook dat het duidelijk wordt dat het dus twee werelden zijn. Dus dat het een soort vervreemdend effect heeft. En of dat nou is wat ik zoek, dat weet ik nog niet. Dat weet ik pas als het wat verder is, want het is voor mij nog heel prematuur eigenlijk. Maak je dan een eerste opzet in de vorm van een schets, zeg maar, op de plek? Ik maak veel foto's eigenlijk, Okay. Dat doe ik. Dit komt van een foto en dat had heel erg met het licht te maken wat ik wilde hebben. En toen ik dat ging tekenen vond ik het eigenlijk als tekening te saai, omdat ik ben eigenlijk altijd op zoek naar een soort laag, zeg maar boven of onder een werkelijkheid. Ik gebruik wel vaak de werkelijkheid als uitgangspunt om mee te beginnen als soort startpunt. Maar er moet altijd iets anders in gebeuren. Iets anders bij jou als kijker aanspreekt. Eigenlijk zie ik ook dat je een beetje ook intuïtief werkt, hè? Je hebt dan een uitgangspunt. Ja, dat is meer dat het zeg maar tijdens het werken wordt bepaald. Ik begin ergens en tijdens het werken wordt er denk ik duidelijk wat de volgende stappen zijn. Dus zo werk ik. Ik heb nooit echt een heel vast omlijnd eindproduct in mijn hoofd. Ja, Amy, hoe ontstaan jouw kleuren eigenlijk? Want daar ben ik ook benieuwd naar. Je gebruikt wel een hele diepe kleuren, zeg maar, die bij elkaar weer passen. Is dat ook intuïtief? Hoe ontstaan ze? Ja, dat is eigenlijk een heel intuïtief proces bij mij. Ik wil eigenlijk wel dat kleur iets met je doet. Dus het gaat bij mij eigenlijk altijd heel erg om bezieling.
Dus de vormen en de kleuren, ja, je moet iets teweeg brengen. Ja, ik zie hier ook een wand met allemaal werken die je opgehangen hebt. Ja. Hoe ontstaat zo'n wand? Nou, deze wand heb ik samengesteld omdat iemand een kleine tekening graag wilde kopen. Dus vandaar dat het allemaal bij elkaar hangt. Bijvoorbeeld dit formaat, deze. Dat zijn details van het oerbos in Polen, Bielorisa. Daar ben ik 2 jaar geleden geweest. Eigenlijk om op zoek te gaan naar een soort oorsprong. Het project deed ik samen met Sarah Groothoes en we waren bezig met het project Heimat. Dus waar hoor je thuis, eigenlijk was dat het uitgangspunt. En een van de dingen die wij interessant vonden is om naar dat oerbos te gaan. Dat voor ons gevoel daar misschien wel het hart van de natuur zou zitten. Dus dat was het idee om daarheen te gaan. Dit is natuurlijk niet exact wat je daar vindt. Er zit een soort verbeeldingslaag ook nog overheen. Maar is het op papier of wat? Ja, het is een soort papier. Het is een beetje een soort kartonachtig papier met een soort schuurachtige bovenkant. Het heet pastel mat. En het is speciaal voor pastelkrijt, zodat je heel veel lagen pastelkrijt erop kan aanbrengen. Zonder dat het eraf valt. En je blijft steeds de nieuwe laag heel goed zien. Dus je kan heel veel doorwerken. Ja, je bent ook heel expressief bezig, hè? Ik ben altijd benieuwd naar mensen die expressief ook bezig zijn. Je hebt het uitgangspunt, je maakt een foto van een gebied waar je bent geweest en vervolgens laat je het los. Hoe belangrijk is dat voor jou als kunstenaar om dingen los te laten? Nou ja, wat ik steeds denk is dat je jezelf moet voeden. En zodra je het gevoel hebt dat er weer wat, zeg maar, als je veel hebt gewerkt, heb je altijd een periode dat je weer op zoek moet gaan. Weten waar vanuit je weer kan werken. Soms kan je vanuit een werk wat zeg maar volgt op een werk wat al is. Maar ik heb heel vaak het gevoel dat ik even niks moet doen. En vervolgens ben ik aan het reizen of ik ga aan het lezen of kijken. Ik loop door de stad en dan dient zich weer van alles aan. Dus zo'n periode heb ik altijd nodig. Die samenvoegen van 2 werelden. Je reist veel en mogelijk heb je daar ook ideeën over, want je doet dat ook, hè, 2 werelden samenvoegen. Wat is jouw gedachtegoed bij het samenvoegen van 2 werelden? Eigenlijk heel logisch. De familie van mijn moeder komt gedeeltelijk uit Indonesië. Dus dat neem ik altijd mee. Dat zit toch ergens in je genen of in wat je hebt meegekregen in je opvoeding of gewoon in het dagelijks leven ook. Dus ik denk dat dat een heel aanwijsbare reden is waarom ik dat doe. Ik vind het ook interessant om 2 werelden bij elkaar te brengen die misschien niks met elkaar te maken hebben, maar die elkaar wel kunnen voeden of waardoor er een soort nieuwe dynamiek ontstaat. Als je zo 2 werelden bij elkaar brengt, kunnen we dat ook terugzien in je titel of hoe betitel je je werken? Het gaat eigenlijk ook best wel intuïtief. Ik wil altijd wel graag dat er een soort extra betekenis in zit. En of dat altijd die 2 werelden zijn, dat weet ik eigenlijk ook niet zeker. Maar er is altijd wel iets vervreemdends in het werk. Ik hoop ook dat het niet is alleen maar een weergave van de werkelijkheid. Maar dat het je juist iets meer brengt. Of dat je iets afvraagt van, hoe zit dat nou? Ik kan het in een titel heel expliciet maken, maar dat doe ik eigenlijk bijna nooit. Het is altijd toch een soort poëtische titel of een beetje filosofisch. Of dat je ernaar moet raden of het is alleen maar een aanduiding. Ik snap waar het vandaan komt, maar ik hoop eigenlijk dat het bij de kijker ook iets teweeg brengt. Wat niet precies hetzelfde hoeft te zijn. Ik weet dat jij Turks bent en misschien heb je zelf ook wel dat idee dat je zeg maar in 2 werelden je begeeft. Maar voor jou zal een beeld toch weer iets anders oproepen als voor mij. Ik hou heel erg bijvoorbeeld van het mysterie. Nou, dat zit hier dan in bijvoorbeeld. Ja, zeker. Dat link ik ook vaak aan de mysterieuze verhalen of zo. Ik denk dat je dat heel goed benoemd hebt, want mysterie is juist iets wat universeel is. En of je nou Indisch bent, Turks bent, of dat maakt niet uit. Ik hou daar wel van, dat het niet een soort van oppervlakkige leukheid heeft. Nee. Voor mij mag het wel eng zijn of mysterieus of onbegrijpbaar. Dat vind ik wel, dat trekt zeker. mij aan, denk ik.
En de kleuren die je gebruikt. Ze zuigen je eigenlijk in het beeld. Dat is fijn om te horen. Ja. Want dat is denk ik ook wel wat ik beoog. Want daarom zei ik hou niet van een oppervlakkig beeld. Ik wil juist dat je erin probeert te komen. En dan, ja, de uitgangspunten die ik net benoemde, die zijn belangrijk. Maar uiteindelijk moet het beeld ook zonder uitleg en zonder al die dingen die ik denk, ook een eigen zelfstandigheid hebben. Dit is een tekening gemaakt van pionrozen die net opkomen. Oh, ja. Voor mij is dit een nieuw thema. Dit zijn de souvenirs in mijn eigen tuin. De pionroos heb ik gekregen van mijn schoonvader, die is er niet meer. Maar elk jaar komen die bloemen weer op. Dus elk jaar word ik sowieso aan hem herinnerd. En het is heel mooi hoe herinneringen, soms hebben ze iets nodig waardoor je weer aan iemand denkt. En ik vind het juist mooi met die natuur, dat je zit in die cirkel van bloei en vergaan en weer opnieuw. Want dit viel mij ook gelijk op hoor, dat in de kleur ook anders is dan de rest. Blijkbaar is je schoonvader wel een geliefd persoon geweest, want Zeker. anders zou je andere kleur gebruiken misschien. Misschien, ja. Ja, misschien. Het is niet altijd gezegd hoor, want ik kan ook heel goed zwart gebruiken zonder dat het voor mij een beetje een negatieve betekenis heeft. De vrolijkheid die het uitstraalt in vergelijking met de mystiek die de andere schilderij. Dit spatte eruit. Ik zie hier bijvoorbeeld ook nog werken van, misschien zijn ze nog in de maak, ik weet het niet. Nee hoor, deze zijn klaar. Deze komen eigenlijk uit een project. Dat is misschien wel leuk om te laten zien. Er is ook een boek van gemaakt, Among the Trees heet dat. Samengemaakt met Susanne van Bulow en Sumana Roy. Suzanne en ik hebben het project bedacht. We wilden naar de oudste bomen in onze omgeving. Er was een project uitgeroepen met het thema paradijs. En wij zijn uitgegaan van oude bomen. Ik zal even wat laten zien. Ja. Omdat wij denken dat die oude bomen misschien wel mogelijk ons het dichtst bij het paradijs, zoals dat dan in de Bijbel wordt beschreven, brengt. Alsof die bomen misschien nog het DNA hebben van de bomen die in het paradijs belangrijk waren. Okay. Dit zijn de bomen die we hebben bezocht in de Euregio. En dit is waar Sumana woont. Dus zij woont in India. Zij heeft ook een lievelingsboom. Zij heeft daar de Bodhiboom bezocht. Dat is de boom waar een stekje van de boom waar Boeddha onder heeft gezeten. Ja. Susanne en ik zijn naar Diepenheim geweest, de kunstvereniging Diepenheim. Daar hebben we gewerkt. We mochten daar 2 weken werken in het museum. En daar kwamen we mos tegen in de omgeving. Dat werd voor mij een uitgangspunt om werk van te maken. En hoe meer ik deed, en dit is trouwens van Susanne, die heeft al het mos helemaal uit elkaar gehaald. En mos werd voor mij werd een mooi onderzoek naar de oorsprong van het plantenleven. Want zonder mos was het eerste plantje wat zeg maar uit de zee naar land ging. En daar wist te overleven en dus ook de zuurstof, oxygen, in de lucht kon brengen. Zonder mos hadden we dat nu niet gehad. Hadden we geen zuurstof gehad, hadden we ook geen plantenleven gehad, dan waren wij er niet geweest. Precies. Dus mos werd heel belangrijk, dus vandaar dat we met mos zijn begonnen. In dit boek ook. Nou, hier staan gedichten van Sumana in. Maar is het misschien ook een tocht naar de bron van het leven waar jullie op zoek naar zijn? Ja. En jij noemt het paradijs, maar ja. Nou ja, ik noem dat paradijs omdat zeg maar, het is een Euregio-project. Het is al een themajaar, het paradijs. Oké. Dus vandaar zijn wij gaan denken. Dus je schrijft ook heel veel. Ja, in periodes. Net wat ik zei, ik heb van die periodes dat ik mezelf weer moet voeden. Nou, het is meer toevallig dat ik net 2 jaar achter elkaar met projecten bezig ben geweest. Dus eerst met dat Heimat-project. En afgelopen jaar met dat Among the Trees. Dus dat staat nu hierin, in dit boek. Daar kom je dan tegen. Dingen die ik heb getekend, onderzocht. Dat kom je dan hier in schetsjes en in... Maar hier zie ik ze allemaal zwart-wit. Je gebruikt geen kleur in je schetsen? Nee. Oké. Nee. Eigenlijk heb ik een hele fijne vulpen met super zwarte inkt. Oké. Kijk, dat is het soort een fijne inkt. Dat is eigenlijk een soort Oost-Indische inkt, maar dan voor een vulpen. Dus dat werkt voor mij heel prettig, omdat ik ook veel zwart gebruik. Ja, oké. Dus eigenlijk is je onderbewuste ook heel vaak bezig, zeg maar. Niet alleen de werkelijkheid die je ziet, maar ook die er is, maar nog niet naar jou toe, zeg maar, openbaard heeft. Dat vind ik een heel interessant gebied. Dat je
blijkbaar op de automatische piloot je hand kan laten gaan. Ja, En precies. dat er dan toch van alles ontstaat. Ja. Ja, dus ik vind dat wel belangrijk om zeg maar het sturen met je hoofd, maar ook met je intuïtie. Of met je...